De politie rolt een criminele bende op in Middelburg. Het is woensdag 23 juni. Dit is Zeeland Nu. 20 jonge mannen aangehouden. Iselles telefoon gevonden bij zoekactie. En gemeente hakt knoop door over het Nollebos. Goedenavond. Het is al jaren onrustig in de Middelburgse wijk Douwendalen. Maar misschien in de toekomst niet meer. De politie heeft vandaag bekendgemaakt dat ze verschillende leden van een criminele organisatie hebben opgepakt. Wat wij denken gezien te hebben is in ieder geval een criminele organisatie zoals strafbaar gesteld in artikel 140 van het Wetboek van Strafrecht. Dat kan heel groot en meeslepend zijn, maar dat kan ook best wel in een kleiner verband zijn. Namelijk een groep jongeren die zich bezighouden met het plegen van strafbare feiten. Dus we hebben echt wel veel, zo'n stuk of 20 jongeren gehoord, waarvan een deel aangehouden is geweest en dus slechts 4 ook echt vastzitten. We gaan naar verslaggever Eva de Schipper bij gevangenis Torentijd in Middelburg. Eva, hoe is de politie deze bende op het spoor gekomen? Dat is begonnen vorig jaar in 2020, want toen werden er kort na elkaar verschillende misdaden gepleegd. Je moet hierbij denken aan straatroven, aan overvallen. En de politie had daarom het idee dat er een groep achter zat en wilde daarom ook bewijzen dat het ging om een criminele organisatie. Nou, daarom hebben ze nu een aantal aanhoudingen verricht. Kan je wat meer over die bende vertellen? Ja, het gaat om een groep hele jonge jongens in de leeftijdscategorie van 15 tot 24 jaar. En de meeste komen ook echt uit de wijk Douwendalen zelf. En wat opvalt aan de bende is dat het een groep is met een hele duidelijke hiërarchie. We zien wel dat er regels gelden binnen de club. We hebben ook het beeld gekregen dat er best wel ook, betalingen gedaan moeten worden voor andere leden van de organisatie die vastzitten. En als je dat niet doet, dat je daar ook wel straf gaat krijgen. Daar wordt ook wel over gesproken, over een strafregime. Er wordt gesproken over soldaten, dat jongens soldaten zijn. En we zien ook wel dat er best wel dreigend wordt gesproken over dat als je met de politie praat, dat er dan gevolgen aan verbonden worden. En dan tot slot, Eva, de bende noemde zich Zone 8. Waar komt die naam vandaan? Ja, die term zone 8, oftewel Z8, die zie je op verschillende plekken terug in de wijk Douwendalen in de vorm van graffitis. En die slaat op de muur hier achter mij, de gevangenismuur van PI Torentijd. En die muur die grenst ook aan die wijk. Eva de Schipper in Middelburg, dankjewel. De mobiele telefoon van de vermoorde Iselle van der Velde is gevonden. De politie vond de telefoon vorige week bij een zoektocht in het water naast een bruggetje bij Aardenburg, maar wilde toen nog niet bekendmaken om wat voor voorwerp het ging. Op dit moment wordt onderzocht of er nog informatie uit de telefoon kan worden gehaald en veiliggesteld voor onderzoek. Het coronadreigingsniveau in Zeeland is nog verder gedaald. Op het coronadashboard van de Rijksoverheid staat Zeeland nu op zorgelijk het één na laagste niveau. In geen enkele Nederlandse regio is het hoogste dreigingsniveau van zeer ernstig nog van kracht. De man uit Oostkapelle, die vorige maand werd vrijgesproken van het doden van zijn bovenbuurvrouw, keert vrijdag terug naar zijn woning op Park Zonnehoven. Eerder probeerde de gemeente Veren nog via een noodbevel te voorkomen dat de man zou terugkeren. Maar vanwege de vrijspraak kan dat niet. Natuurlijk heb ik contact met de OM erover. Overigens zal een noodbevel altijd voor korte duur zijn. Dus het is geen structurele duurzame oplossing. Hoe lang? Dat kan verschillen tussen een week en een maand. En wat we willen, samen met de bewoners en volgens mij ook met de cliënt, is een duurzame oplossing. En niet het feit om iemand maar een maand niet daar te hebben en vervolgens in de situatie te komen waar we nu weer in zitten. Dat zal de situatie niet helpen. En daar zijn bewoners ook overtuigd, daar heb ik vanmorgen ook met ze over gesproken, dat dat de situatie niet gaat bevorderen natuurlijk. Vanavond is er nog een digitale bijeenkomst voor de omwonenden. In het water van de Westerschelde en het kanaal van Gent naar Terneuzen zitten, ten opzichte van de rest van Nederland, meer van de chemische en mogelijk ook kankerverwekkende stoffen die we kennen onder de naam PFAS. Dat schrijft het provinciebestuur. Aanleiding is de zorg over een fabriek bij Antwerpen die veel meer PFAS uitstoten dan toegestaan. Maar of de hoge concentraties PFAS in de Zeeuwse wateren door die fabriek komen, is dan weer niet te zeggen. In heel Nederland wordt op dit moment namelijk die PFAS-norm overschreden. Zo ziet de bushalte er in jouw dorp misschien ook binnenkort wel uit. Comfortabel wachten op de bus.
Als het aan de provincie ligt, heeft ieder dorp binnenkort 1 centrale bushalte buiten het dorp. In IJsendijke werd de bushalte een aantal jaren geleden al verplaatst vanuit het dorp naar de rand. Maar niet iedereen is blij met het plan om in de hele provincie de bushaltes uit de dorpen te laten verdwijnen. Dat vind ik sowieso een slechte zaak. We zijn het gewend om door krappe straatjes te rijden. We kunnen het en ja, liever wel door de dorpen dan niet natuurlijk. Sowieso. En wat gaat dat, denkt u, betekenen voor het openbaar vervoer? Nou, wij denken misschien iets minder passagiers, maar ja, we hopen het niet natuurlijk. Dat is voor oudere mensen die van het bejaardenhuis komen. Ja, die moeten ongeveer 1 kilometer lopen. Ja, dat is, en vooral in de winter en als het slecht weer is, je bent strontnat voordat je tussen zit. In november wordt gestemd over het voorstel. Het Nollebos in Vlissingen lijkt definitief gered. Een meerderheid van de gemeenteraad ging gisteravond akkoord met een compromis. De discussie over het Nollebos loopt al zo'n 20 jaar. Restaurant De Kanovijver en sauna Zwanenburg in het bos zijn verouderd en willen uitbreiden om levensvatbaar te blijven. Maar hun plan voor 240 vakantiehuisjes in het Nollebos en het aangrenzende Westduinpark valt totaal verkeerd bij de Vlissingers. De gemeente zit klem, er zijn beloftes gedaan aan de ondernemers. De protesten verharden zich in de loop der jaren. Zo worden uiteindelijk ruim 7000 protesthandtekeningen ingezameld. De vakantiehuisjes worden daarna geschrapt, maar andere onderdelen van het plan, zoals een hotel in het bos, bleven wel staan. Ik praat erover verder met collega Ariane Laforte, hier nu bij mij in de studio. Ariane, jij was daar gisteravond bij, bij die raadsvergadering. En uiteindelijk dus een compromis. Wat houdt dat in? Nou, de 2 zittende ondernemers daar in het bos, dat saunapark, maar ook het restaurant De Kanovijver, nou, die mogen op de plek waar ze nu zitten, mogen ze vernieuwen en ook iets uitbreiden. Bij het saunacomplex komt dat hotel waar we het net over hadden. Een beetje een laagbouwhotel wat helemaal in het landschap moet opgaan. Maar aan de andere kant een groot plan, best een ingrijpend plan voor een hele grote ondergrondse parkeergarage. Die voorwaarde van dat moet er komen, dat is juist weer geschrapt. Dat kan, dat hoeft niet meer. Nou ja, over die parkeergarage, dat die dan niet meer zou komen. Niet iedereen is nu gerustgesteld. Vanavond werd er gezegd, geen ondergronds parkeren, dat moet maar in de wijken eromheen. Nou, dat is leuk voor de mensen die daar wonen. En dan moet er een of ander zonnetreintje rijden van die parkeerterreinen naar de sauna toe. Nou, dat is natuurlijk een volkomen onmogelijke situatie. Maar er blijft nog ontzettend veel boven de markt hangen. Want er is dus gezegd van de bedrijven mogen binnen het bestemmingsplan uitbreiden. Maar willen ze meer, dan gaan we erover praten. Met andere woorden, een gang naar de Raad van State die blijft nog steeds boven de markt hangen. En wij zullen dat ook zeker doen als dat nodig is. Ja, de tegenstanders sluiten zo'n gang naar de rechter dus niet eens helemaal uit. Als die plannen dan toch nog weer verder zouden gaan dan zij denken. Ja, hakken in het zand dus, hè? Ja, hakken in het zand dus. Maar volgens een aantal partijen in de Vlissingse gemeenteraad, die juist wel voorstander zijn, dat er wat moet gaan gebeuren in het Nollebos. Volgens die partijen zitten tegenstanders van die plannen elkaar enorm op te jutten. Bijvoorbeeld van, oh jongens, pas op. Want voordat we het weten staan dus toch nog steeds die 240 huisjes straks in het bos. En zo zouden er meer verhalen niet kloppen. Er wordt ook gesproken over de hotels en weet ik het allemaal. Maar maar die komt er toch bij het saunapark, een hotel nu, nou, toch? Ja, wil je dat een hotel noemen? Ik bedoel, in onze optiek is dat geen hotel. Het wordt 12 meter hoog? Ja, dat is net zo hoog als mijn huis, zeg maar. Dus het valt allemaal wel mee? Wij denken dat het prima geregeld is zo, absoluut. Nou, die 2 ondernemers die mogen natuurlijk nu wel aan de slag. Wanneer kan er gebouwd gaan worden dan? Nou, je zegt het goed, ze mogen nu aan de slag. Ze mogen nu plannen indienen. Ja, en voordat die op tafel komen, als ze er liggen, dan mag de gemeenteraad er nog eens naar kijken van vinden we dit wel goed. Dus ja, als je ziet wat er allemaal de afgelopen jaren gebeurd is, voordat dat laagbouwhotel er staat, Floris Jan, ja, dan zijn we toch zeker jaren verder. Ariane, dankjewel. Er gaan voor Nederland 4 mountainbikers naar de Olympische Spelen. En 2 daarvan komen uit Zeeland. Met nog een maand te gaan is natuurlijk de grote vraag, zijn ze er al klaar voor? Het worden nog een paar spannende weken voor Milan Vader en Anne Terpstra. Er zijn nog andere belangrijke mountainbike-wedstrijden, maar de Spelen liggen nu echt in het verschiet. Ik heb er echt heel erg veel zin in, maar ik probeer er ook niet te veel mee bezig te zijn. Als je te veel druk op dat ene moment legt voor jezelf, dan dat kan ook verkeerd uitpakken. Dus
ik probeer er gewoon wel met een nuchtere blik naar te kijken. Ondanks dat het in Tokio wel iets anders eruit gaat zien natuurlijk dan 5 jaar geleden. Met de hele coronasituatie ben ik wel super benieuwd en heb ik gewoon heel veel zin in. En hoop ik vooral dat ik het ook op dezelfde manier weer ga beleven. Want ik heb er gewoon zo van genoten. En dat genieten dat doet ook prestaties goed, denk ik. De Spelen gaan door, ook al is een groot deel van de Japanners het daar niet mee eens. Terpstra en Vader denken dat het evenement veilig georganiseerd kan worden. Uiteindelijk ga ik er gewoon vanuit dat wij daar naartoe kunnen gaan en dat we een mooie, maar ook vooral veilige wedstrijd kunnen gaan rijden. En natuurlijk zullen er bepaalde beperkingen en regels en testen zijn. Toevallig zag ik nog een filmpje van RTL Z deze week. Dat als ze het aflassen dat het iets van 13 miljard euro zou kosten. Dan speelt geld gewoon een hele belangrijke rol. En dan is je schade zo groot. Plus dat ik wel denk dat het op een veilige manier kan. Bij de wedstrijden zal geen of veel minder publiek aanwezig zijn. En er zijn ook andere beperkingen. En daar balen Vader en Terpstra wel van. Ik had me de eerste Spelen wel iets anders voorgesteld. Toen ik als klein jongetje naar de Spelen keek, naar atletiek of iets, echt een vol stadion. En volgens mij ook gewoon bij de afgelopen mountainbike-editie, zeg maar, op de Spelen was het hartstikke druk. In Rio was ik de dag voordien op de Copacabana, puur om gewoon nog even wat afleiding te zoeken en te genieten van het feit dat ik daar was. Dat is nu in Tokio, wordt dat absoluut niet mogelijk, omdat we gewoon met contacten heel erg op moeten passen. Het parcours is door de mountainbikers vorig jaar al verkend. Allebei zijn ze ervan overtuigd dat het parcours hun goed ligt. En dan zou je zeggen dat biedt wellicht kansen op medailles. Ik denk op kampioenschappen en de Olympische Spelen, er is altijd maar één moment. En dat is altijd een speciale dag, zeg maar. Renners gaan door de mand vallen. Misschien met het weer, wat nog een grote invloed heeft. Er zijn er die kunnen goed met de warmte. En er zijn er die kunnen er helemaal niet tegen. Er zijn zoveel factoren die daar invloed op hebben. Dat kan je eigenlijk niet zeggen. Als ik voor mezelf een goede wedstrijd rijd op een parcours wat mij ligt en er gaan geen vreemde dingen fout, dan denk ik dat de kans op een medaille echt wel realistisch is. Aan de andere kant moet ook gewoon op zo'n dag alles bij elkaar passen en ligt het heel erg dicht bij elkaar. Is er heel veel concurrentie en moet het maar net ook jouw kant opvallen. Speelt er misschien een beetje geluk mee. Dus daarom zeg ik ook, ik ben niet per se tevreden als er dus een bepaald getal voor mijn nummer staat. Maar ik ben tevreden als ik gewoon daar aan de start sta in de best mogelijke conditie. En gewoon mijn allerbeste race ooit rijd. Het begon allemaal zwaar bewolkt met plaatselijke regen. En ook vanmiddag waren er veel wolkenvelden. Maar er kwamen opklaringen. Morgen, vooral aan de kust, wordt het vrij zonnig. Landinwaarts minder zon en vooral veel bewolking. En er kan ook hier en daar morgen een bui gaan vallen. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne avond.